Hoi, ik ben Ilona. Alle ogen, in ieder geval van de media, zijn gericht op Rusland. Want zij willen natuurlijk dat er een oorlog komt. Dat is een mooie afleiding van alle dingen die natuurlijk in de rest van de wereld gaande zijn. Al die verhaallijnen die in elkaar klappen. Dan is het heel fijn als je alle mensen een bepaalde kant op kan laten kijken. Nou, dat gaat volgens mij helemaal niet lukken. Meneer P, die vrolijk rondloopt in Rusland, trekt zich nergens wat van aan. Wat ik wel had gelezen is dat hij nu blijkbaar toestemming heeft om in ieder geval vanuit de Witte Hoede om bepaalde donkere klieks die nog in Oekraïne zijn, om die weg te halen. Dus ik denk ook dat dat gaat gebeuren. Er zal heus wel iets plaatsvinden, maar dat is echt gericht om al die duistere elementen weg te halen. Oekraïne is natuurlijk een heel donker land, of in ieder geval de top van de Oekraïne. Niet zozeer de mensen in Oekraïne, dat wil ik wel even dat daar een verschil is. Maar de top is heel donker, al heel lang geweest. En het is tijd dat het opgeruimd gaat worden. Dus voor mijn gevoel komt er geen derde wereldoorlog. Het kan lijken, ze willen het gaan opkloppen. Het kan dus lijken dat er misschien wel iets heel ernstigs gaat gebeuren. Ik heb het gevoel dat dan de Witte Hoede het over gaan nemen, zodat ze militair wereldwijd kunnen ingaan schakelen. Maar hoe het gaat, dat weet uiteindelijk niemand echt, behalve echt een heel klein groepje. Je kan het zo zien, het is echt een schaakspel. Dus de Witte Hoeden weten al welke dingen ze nog kunnen doen. De zwarte nog ongeveer kunnen doen. Maar het is even afwachten wat ze gaan doen. En daar reageren ze op. Maar ze hebben het gewoon al verloren. Het is alleen dat ze dat zelf niet willen toegeven en nog overal aan vast gaan houden. En daardoor krijg je van die hele extreme situaties. Voor mijn gevoel, zeker ook in Canada, is het echt dat zeker die hele extreme situaties laten zien hoe erg het is. Het is echt om mensen wakker te maken. Zoals ik al aangaf in andere video's. Mensen gaan pas wakker worden als ze het ervaren, als ze het voelen, als ze echt merken, dit klopt voor geen meter. En sommige mensen hebben daarin wat meer, hoe noem je dat, prikkels in nodig dan andere mensen. Maar dat is mijn gevoel. Dus dat wat nu uitspeelt met Canada is echt om mensen ook wakker te maken. En dat is absoluut nog niet afgelopen. En dat gaan ze ook niet redden. Voor mijn gevoel is, Trutje, dat houdt gewoon op. Die gaat ook echt wel vertrekken. Op wat voor manier dan ook. Dus het is gewoon even afwachten hoe dat gaat lopen. Maar steeds meer mensen mobiliseren zich over de hele wereld heen. Mensen hebben er gewoon echt genoeg van. En dat is nodig om die verandering in de frequentie voor elkaar te krijgen. In ieder geval dat we dit niet meer tolereren. Dan komt er natuurlijk openingen voor andere dingen die dan plaats kunnen vinden. Maar het is allemaal afwachten. We zitten natuurlijk nu in die 22/2/2022 dag. Dit is een hele belangrijke portaal. Een portaal is gewoon een energie die vrijkomt op dat moment. Ik voel het ook aan alles. Ik heb ook vrij onrustig geslapen, maar dat zie ik eigenlijk als goed teken. Er is gewoon een heleboel gaande, dus doe ik het ook even rustig aan. Neem je tijd, kijk wat er naar boven komt. Kijk hoe jij je zo prettig mogelijk kunt voelen. Of in ieder geval dat je je prettig genoeg voelt. Heel belangrijk om gewoon goed voor jezelf te zorgen. Nu juist naar die energie te kijken. We zijn vrij. We zijn soeverein. En dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. We zijn verantwoordelijk voor ons eigen leven. Voor waar we staan. Dat is het belangrijkste. Onze connectie met God. Met onze ziel. Dat moet nu eigenlijk steeds meer naar de voorgrond komen. Want dat is echt, om spiritueel te groeien heb je die connectie echt nodig. Vertrouw dus op je gevoel. Vertrouw dus als iets niet goed voelt voor jou, dat het gewoon niet voor jou de juiste manier of de juiste personen zijn. Vertrouw daar dan ook op. Ik wilde graag gaan kijken naar de energie van Nederland. Hoe is de energie van Nederland momenteel? Even kijken. We hebben het oordeel. Dat is de bovenste kaart. We hebben de centrale kaart, de 8 van zwaarden. We hebben koningin van staven in het verleden. We hebben de aas van bekers onder de 8 van zwaarden. En we hebben de 9 van staven in de toekomst. Dan trek ik nog een extra kaart bij. De 7 van staven. Oh, dat is interessant. Nog eentje extra en de paasje van bekers. Nou, op dit moment in Nederland
is het heel belangrijk dat we gaan zien dat we onszelf beperken. Deze kaart staat eigenlijk voor zelfbeperking. We beperken onszelf in onze overtuigingen. Misschien zitten we nog veel te veel naar wat er bij de overheid gaat gebeuren of wat bij de regering gebeurt. Misschien zijn we nog veel te veel gefocust op wat daar gaat gebeuren. Dat we niet zien dat de beperkingen in onszelf zijn. Wij kunnen al die omhulsels die hier op de kaart zitten afdoen, onze blinddoek afdoen en gewoon vooruit van de zwaarden weglopen. Dat kunnen wij. Die verantwoordelijkheid is ook nu aan ons om dat te doen. Dit is ook de tijd van het oordeel. Dat past ook heel mooi, denk ik, bij deze dag sowieso qua energie. Opnieuw alles bekijken, opnieuw geboren worden. Een transitie, een transformatie. Waardoor eigenlijk verlossing komt. Want daar staat het oordeel ook voor. Van het terugkijken op wat er nog in jezelf mag. Waar je nog naar mag kijken. Waar je nog vastloopt. Als we dat kunnen loslaten. Als we al die omwindsels. En al die oude overtuigingen. En oude pijnstukken kunnen loslaten. En dat is uiteraard een proces. Maar we worden nu echt ondersteund. Dus we kunnen hier nu vrij snel doorheen. Het is echt een transformatieproces en dan kunnen we gewoon een heel nieuw begin maken. Ook op emotioneel vlak, op de verbinding, want daar staat de Aas van Bekers voor. Dat het nu ook tijd is dat we ons verbinden met onszelf. Als wij ons verbinden met onszelf, dan verbinden wij ons met iedereen om ons heen. Uiteindelijk zijn we allemaal één. Het is één geheel. We behoren allemaal tot God toe. We horen allemaal tot hetzelfde bewustzijn. Daar horen we allemaal. We zijn allemaal kinderen van God. En dat is zo belangrijk om te realiseren. Daarom is die verbinding met onszelf nu zo belangrijk. Dus ik denk dat een heleboel mensen nu tegenkomen, in ieder geval ook in Nederland, dat we eigenlijk als collectief land bezig zijn om die beperkingen af te werpen, af te gooien. Dat we ons ook niet meer willen laten beperken. In de toekomst, en dat is op de komende periode, kunnen we dus nog heel veel oud pijn tegenkomen. Wantrouwen. Ik denk dat dat ook nog steeds wat extremer naar buiten zal komen. Je zult ook zien dat sommige mensen die eerst heel hoopvol zijn, nu best wel moe zijn en uitgestreden en het niet meer zo zien zitten. En dan is het belangrijk dat we ons herpakken. Onszelf, want uiteindelijk zijn wij de enigen die dat kunnen doen. Onszelf herpakken en gaan staan. Want we staan veel gunstiger. We staan vele malen gunstiger dan de duisteren. Zoals ik al aangeef, het licht heeft al gewonnen. Het is nu zaak aan ons om in onze kracht te gaan staan. En te staan voor waar wij in geloven. Dat we gewoon niet meer dat hele systeem willen. Al die rare maatregelen, die moeten echt compleet afgelopen zijn. Alles moet naar buiten komen. En dat zal een kans geven om weer ook die emotionele connectie te leggen. Dus we hebben eigenlijk 2 kaarten. Dit is een kans om emotioneel geraakt te worden of open te staan voor emotionele aanraking. Of in ieder geval een verbondenheid. En dit is ook echt het nieuwe begin op emotioneel vlak. Het zijn natuurlijk allebei bekerskaarten. Dus dat is heel belangrijk, ook in Nederland nu, dat we meer naar binnen gaan. Dat we meer ons aandeel gaan doen. Maar dat we ook collectief als land zitten we in het proces. Dat we steeds meer gaan realiseren dat wij veel gunstiger staan. Dat het eigenlijk onze eigen beperkingen zijn die ons nog tegenhouden. En dat we dat nu aan het loslaten zijn. Door te evalueren, door goed te kijken naar ons eigen leven, hoe we erin staan, wat onze overtuigingen zijn. En dat los te laten. Waardoor we in verbinding komen met onszelf, met God, met onze ziel, met het universum. Dus dat is op zich een hele mooi proces. Waar volgens mij Nederland in zit. Ik wil ook nog even naar België gaan kijken. Hoe staat het met België? We hebben, kijk, staven 9. Bovenste kaart. We hebben het oordeel. Oh, dat is interessant. De centrale kaart. Nou ja, we hebben de koningin van staven. Dat was volgens mij van het verleden, wat ook in Nederland in het verleden lag. We hebben zwaarde 7. Die ligt onder het oordeel. En in de toekomst hebben we de aas van pentagrammen. En ik ga nog 1 extra kaart voor de toekomst
En weer staven 7. Nou, dat is heel interessant. Dat er zoveel dezelfde kaarten. Maar laten we eerlijk zijn. Nederland en België hebben natuurlijk altijd een bepaalde connectie gehad. Zeker met het Nederlandstalige gedeelte van België. Dat heeft natuurlijk ook bij de Nederlanden behoord. Dat is natuurlijk allemaal apart gegaan. Dus er zit best wel heel veelzelfde soort energieën in. En dit is wel heel interessant. Want ook België is bezig met het oordeel. Met een transformatieproces. Die oude pijn onder ogen komen. Ook daar zijn de Belgen mee bezig om te zien dat dit niet zo langer kan. Dat het stopt. Dat ook een andere manier van kijken. Dat is heel belangrijk. Maar ze zijn nog in dat proces bezig. En helaas voel ik ook nog dat toch mensen nog er niet naar willen kijken. Daar zit meer weerstand op. Voel ik bij de Belgen dan bij Nederland. In dat, kijk, dit is natuurlijk een beetje of tenminste landelijk gezien. Dat is dus best een grote energie. Maar er zijn nog best veel mensen die denken dat ze met dingen weg kunnen komen. Ook de duisteren die er nog zijn, ook in België, die energieën, die hebben nog niet echt opgegeven. Ik heb bijna het gevoel dat in Nederland dat het wel duidelijk is dat ze gewoon verloren hebben. Ze houden nog wel een beetje vast. Maar ik denk dat ook als je naar onze regering, ook naar onze minister van Gezondheid kijkt, volksgezondheid, dat die man gewoon helemaal niet kan liegen. Die man weet helemaal niet wat hij aan het doen is. Ik heb ook echt het gevoel dat dat bewust naar voren wordt gebracht om mensen wakker te maken. Wat ook aangeeft wie de echte controle heeft. Maar in België zijn er nog groepjes mensen, misschien wel duistere invloeden, die denken dat ze er nog mee weg kunnen komen. Ook gewone mensen die niet willen kijken, die niet hun verantwoordelijkheid willen nemen. Die gewoon denken, we gaan gewoon weer verder op de weg die we nu hebben. Nou, dat kan gewoon niet meer. Er is al veel te veel gebeurd en er komt ook veel te veel naar buiten. Dus voor die mensen zal de schok des te groter worden als het naar buiten komt. Maar er is een transformatieproces bezig, ook in België, ook bij de Belgische bevolking, dat ze anders gaan kijken naar dingen. Ook die pijn onder ogen durven te komen. En dan hebben we dus ook de concreet nieuwe begin. Aas van pentagramma. Dus bij België komt er echt een nieuw begin aan. Het beetje een concreet begin is meestal dat er dingen gaan vallen. Misschien komt er nog meer naar buiten. Maar de Belgische bevolking gaat echt een krachtig einde maken. Uiteindelijk aan wat er nu gaande is. Gaan een nieuw begin maken. En de aas van pentagramma gaat echt over een concreet nieuw begin. Daarnaast gaan denk ik ook steeds meer, de bevolking ook steeds meer realiseren dat ze veel gunstiger staan tegenover de duistere invloeden. Gaan ze ook steeds meer in hun kracht komen, steeds meer voor hun overtuiging uitkomen. Wat er natuurlijk ook in Brussel is gebeurd. Ik denk dat dat meer en meer gaat gebeuren. Mensen komen in opstand. Het zou mij ook niet verbazen als daar een soort nieuw begin gemaakt gaat worden. Er is veel aan de gang in België. Dat is op zich goed. Maar er zit nog meer weerstand. Ik voel meer weerstand bij de bevolking. Ook bij de duistere invloeden. Daar is nog meer weerstand. Dus ja, daar moet nog wel wat gedaan worden. Maar het proces is aan de gang. Ik wil ook nog even naar Duitsland kijken. Even kijken wat de energie in Duitsland is. Daar hebben we de 4 van zwaarden, dus de bovenste kaart. Daar hebben we de maan, dat is de centrale kaart. We hebben de koningin van pentagrammen in het verleden. We hebben de zegenwagen onder de maan. En we hebben de koning van pentagrammen. Dat is best wel interessant. We hebben de koning en de koningin van pentagrammen. En de dwaas trek ik er nog extra bij voor de toekomst. Dus de koning van pentagrammen is de toekomst. En het is wel apart dat de koningin van pentagrammen in het verleden ligt. En de koning van pentagrammen in de toekomst. Dus dat is wel heel apart. Ik denk ook dat er, zeker de koning staat ook voor meer de mannelijke energie van de pentagrammen. Dus ik denk dat er steeds meer naar buiten dingen echt gaan veranderen. Maar momenteel lijkt het allemaal stil te staan. Beetje alsof er niet zoveel gebeurt. Een beetje of dit proces waar ze nu in zitten maar gewoon doorgaat. Er is verwarring. Veel angsten komen naar boven. De maan staat ook altijd voor illusies waar mensen nog in kunnen geloven. Of dat er juist illusies beginnen dat mensen daar doorheen gaan prikken. Maar de maan kan nog heel vaag zijn. Dus het is allemaal nog niet zo duidelijk waar het heen gaat. Het is echt alsof het nog stilstaat.
Maar de zegenwagen brengt daar verandering in. Die ligt onder de maan en de zegenwagen is juist dat de touwtjes in handen genomen wordt en dat er meer controle komt. Dus ik geloof ook dat Duitsland bezig is met een verandering. Maar daar voel ik eigenlijk nog dat ze er nog zwaarder in zitten dan bij België. Dus daar moet nog best wel wat gedaan worden, denk ik. Maar de zegenwagen is een teken dat ze het weer over gaan nemen. Dat ze weer touwtjes meer in handen gaan nemen. Maar dat heeft nog wat, noem je dat, meer voeten in de aarde nodig. Daar moet even wat meer aangepakt worden. Het moet even krachtiger naar buiten gebracht worden. Maar de koning van pentagrammen geeft dat eigenlijk ook aan. En de dwaas is een hele mooie energie voor Duitsland. Dan dat betekent dat er uiteindelijk dat ze weer aan een nieuwe reis gaan beginnen. Een hele mooie nieuwe reis. En dat is eigenlijk al de dwaas is eigenlijk altijd het begin van de grote arcana kaarten. Het staat op 0. Dat is dus alles is mogelijk, alles staat open. Dus ik denk dat er moet gewoon meer gebeuren in Duitsland. Het staat allemaal nog stil. Het is allemaal nog vaag. Het is niet goed te zien welke kant het opgaat. Maar de onderliggende invloed is dat er steeds meer controle overgenomen wordt. Om weg te gaan, om te vertrekken uit al die oude systemen die er nu nog zijn of lijken te zijn. En de koning van pentagrammen is eigenlijk ook, en dat is ook een beetje mijn gevoel bij vooral de Duitse bevolking. Dus ik zeg, dit is algemeen en resoneert, dat ze ook echt die handen uit de mouwen gaan steken als ze eenmaal beginnen. Dit staat ook vaak voor aardetekens, pentagrammen. Dat is dus de stier, steenbok en even maagd. Dat zijn toch mensen dat duurt even voordat ze op gang zijn. Maar als ze dan op gang zijn, zijn ze ook niet meer te stoppen. En dat is ook een beetje mijn gevoel bij de Duitsers. Dat als ze het eenmaal gaan aanpakken, dan pakken ze het ook heel grondig. Grondig, zoals ze dat zeggen. En punktlich aan. Dus dan denk ik dat als eenmaal die draai gemaakt is, als eenmaal die controle weer echt terug bij de bevolking komt en ze steeds meer gaan realiseren wat er aan de hand is, dat als dat eenmaal echt goed beklijft, dan pakken ze het ook heel grondig aan. En dan ontstaat er een hele nieuwe energie, nieuwe manier van leven. Gewoon een hele nieuwe kijk. Dus dat is een hele mooie energie. Nou, ik wil het hier graag bij laten en hopelijk tot een volgende video. Dag!